Dit is Kees Bakker. Hij rekte zijn baan als metselder kwijt en kwam op 44-jarige leeftijd thuis te zitten. Ik heb zowat een jaar hier tussen zitten. Dreig? Ja, als je nooit in de WW zitten, dan is dat heel erg dreig. Ja, absoluut. Ja. Uw testen kwamen naar voren dat technisch tekenen wat voor hem is. En van het in kwam het door. Dan gaat er een hele andere wereld natuurlijk van je. Want ja, elke dag achter de computer zitten, dat wie ik net wend. En ja, ik heb hier een soort van mijn eigen ervaring in kwijt. En dat scheelt in een strik. Een beetje hoe de bouw in elkaar zit, of hoe een huis in elkaar zit, dat is zeker een voordeel hier. Kees is oplaat troch douwen zonder van. Hij had een heel traject achter de rug. Nou zit er als leermeester te plak. Er worden hier plotte groentekeningen maken van wenningen die het verkocht worden onder makelders. Een god in de merk. Ze merken gewoon dat maar een goede platte grond dat de kans op verkoop toeneemt. Het Tekengilde is net een reïntegratiebedrijf dat mooi hulp van de oerhietmeester onder het werk krijgt. Het is gewoon een bedrijf, maatschappelijk verantwoordelijk ondernemen op commerciële basis. Dat werkt het, zei de directeur. Ze vindt het fantastisch dat ze je tekenen kennen en zo'n baan krijgen kennen. Dat is het verschil met oren, toch reïntegratiebedrijven, dat mensen verplicht worden om iets te doen waar ze misschien het achterstenen wat hun het leidt. Of... Precies, ze weten net waar ze komen en als iets onboord wordt, moet ze dat eigenlijk niet meer. En de mensen die hier komen, die hebben een feeling met dit werk. En ja, kennen ze het net, ja, dan houdt het al heel snel op. En kennen ze het al, ja, ik was er wel beter maatje en het liefst zo snel mogelijk van leerling naar meester. Ja, jou genieten ervan dat mensen kunnen opbloeien en jou slepen de commerciële opdrachten binnen. En zo werkt het. Ja, en dat is gewoon het mooiste wat er is.